Bij dier Auke de Boer van Kolmersweg is in één klap verneemd worden nadat hij tongersje onder oren deze Rolling Stone klassieker spelen. Een video van zijn optreden kwam onder de aandacht van frontman Mick Jagger en hij deelde het vervolgens op zijn Instagram, werd 2 miljoen volgers het onschouwen koen. De boer ging viral en kreeg daarop een soort reacties. Werkelijk uit de hele wereld heb ik ondertussen al reacties van, maar men short dat overal en ja, men vindt je dan echt te fijn en dan krijg je reacties van wat prachtig dat soms op zo'n instrument ook mogelijk is en dat je dat op zo'n typisch Hollands instrument als het carillon, dat je daarop speelt. Ja, want het is natuurlijk een vertaalslag. Hè? Ik speel die 21e muziek, speel ik dan op in dit geval in Grijns op een instrument uit section 60. Rolling Stones op een carillon is al wat oors als op een gitaar. Ten eerste is de stemming al heel oors van het instrument en het ben klokken. Hè? Maar ja, het is heavy metal. Hè? Het is in beide gevallen bloot het heavy metal. Alleen dat het hier is op heavy metal maar hele zware klokken. Hè? De zwaarste klok in Grijns is 8000 kilo. Je vindt het zelf wel heel leuk, hè? Dat er al gebeurt. Uiteraard vind ik dat leuk, want ja, het is een volksinstrument en dan vind ik dat je daarop muziek spelen moet, wat ik bij het volk ontsluit. Dus ik speel ook mijn gewone klassiekers zoals Bach en Mozart en zo. Maar ik vind dit moet je ook jaren leren. Het is een instrument voor elsenien, dus je moet het voor iedereen wat jaren leren kennen. En omdat de boer dwaan is met onderhoud aan het carillon van het Dokkumerstedhuis, konden de mensen daar ook genieten van de Stones op de klokken.